Goeiedag. Ja, mooie zomerdag toch wel vandaag in Nederland. Een Hollandse zomerdag. Temperatuur zo rond 21 graden op veel plaatsen. Met flink wat zon en stapelwolken. Mooi beeld hier vanuit Hoorn. En dit is ook zo'n mooi beeld bij het Markermeer in de buurt. Zien we daar die stapelwolkjes boven het water. Morgen krijgen we echt wel een andere weerdag. Want er komt flink wat warme lucht vanuit het zuiden opzetten. Maar het is een complexe weersituatie. Het is een interessante weersituatie. En ik ga u proberen mee te nemen in die weersituatie van morgen. Laten we eerst maar even kijken naar de avond. En wat er de komende dagen überhaupt gaat gebeuren. En dan zien we dat in de loop van de avond er vanuit het zuiden meer bewolking bij Nederland komt. En dat er misschien zelfs wel een spatje motregen gaat vallen. Dat is helemaal niet uit. Gesloten. En morgen, ja, dan trekt er een storing langs Nederland over de Noordzee. Maar vanuit het zuiden komen dan ook forse buien opzetten. Terwijl de temperatuur, met name in de oostelijke helft, al flink kan gaan oplopen. En dat betekent dat er morgenavond zware onweersbuien mogelijk zijn. De dagen erna blijft het weerbeeld onbestendig. De echte warmte is dan alweer verdreven. Want morgen kan het misschien wel in Limburg 30 graden worden. Nou, de dagen erna gebeurt dat niet meer. En dan houden we een wisselvallig beeld met zo af en toe een storing die gaat passeren. Nou, eerst maar eens even de kaart voor vanavond en vannacht. Bewolking dus, die vanuit het zuiden komt opzetten. Vanavond is zo'n 18, 19 graden. Vannacht daalt de temperatuur naar 14 graden. Staat niet veel wind. Een zwakke wind over het algemeen uit oostelijke richtingen. En misschien dus dat er hier en daar wel een spatje regen of motregen gaat vallen. In de loop van de nacht en morgenochtend misschien ook nog wel in het westen van het land. Dat daar wat meer regendruppels gaan vallen. Goed, en dan gaan we naar die morgen kijken, naar dinsdag kijken. En dan heb ik even een fotootje erbij gezet, die is van eerder dit jaar. Zware onweersbuien, ja, dat zou morgenavond zomaar kunnen gaan gebeuren. Dat is helemaal niet uitgesloten. Waar die buien precies gaan vallen, nou, dat is ook direct dan weer het probleem waar we mee te maken hebben. Er zijn verschillende weermodellen en die hebben wat moeite met die storing die dus vannacht langs het land trekt. Ik heb er een gecompliceerd kaartje gemaakt. Wel even leuk, al die kleurtjes. Geel-oranje, dat zijn de temperaturen. En het blauw, dat is de neerslag die gaat passeren. En die pakken we dan op morgenochtend. En dan zien we dat de temperatuur in het oosten al opgelopen is tot 21, 22 graden. In het westen ligt die temperatuur wat lager. We zien ook regen boven de Noordzee. Nou, dat kan hier en daar dus nog voor gespetter in het westen gaan zorgen. Maar er zijn dus ook wat weermodellen die storing wat meer naar het westen houden. En dan kan die warme lucht wat verder opdringen. En als ik dan de animatie aanzet, dan zien we ook dat het heel warm gaat worden in het oosten en zuidoosten, 27 tot 30 graden. En hier die forse buien die dan in de avond overtrekken. En dat kunnen pittige buien zijn met kans op hagel, onweer, zware windstoten en lokaal ook flink wat regen in korte tijd. Al met al buien die best wel voor wat overlast kunnen gaan zorgen. Het is dan ook zo dat er nu al een waarschuwing is uitgegeven voor die buien van morgenavond, een code geel waarschuwing. Maar omdat die weermodellen nog niet alles helemaal op een rijtje hebben, zou het ook zomaar kunnen dat die waarschuwing morgen misschien nog aangepast gaat worden. Houdt u dat goed in de gaten. Woensdag, in de nacht van dinsdag op woensdag, overigens zien we hier ook nog wat buien overtrekken. Kortom, het wordt een interessante weerdag morgen die ook benauwd gaat verlopen. Zeker de eerste daghelft en een middag met hoge temperaturen en die vochtige lucht die aanwezig is. En dan hebben we er ook allemaal vast die onweersbuien ingezet. Maar ik denk dat dat pas echt in de avond gaat gebeuren. Wel misschien al in Zeeland en Brabant aan het eind van de middag die eerste onweersbui. Wind waait uit het oosten nog steeds, is zwak tot matig. Als die buien passeren, dan zal de wind gaan draaien. En die temperatuur, ja, die loopt dan op naar zo'n 24 tot 29. Graden, maar zoals gezegd in Limburg en misschien ook nog wel het oosten van Brabant, dat hier en daar de 30 graden wordt aangetikt. Hebben we zomaar eventjes een tropische dag tussendoor. En de dagen erna, dat had ik u ook al verteld, dan blijft het wel wat wisselvallig. Temperatuur die neemt weer wat af. Het is niet meer zo heet, maar het zijn aangename temperaturen, zo tussen de 21 en 23 graden. Er zijn perioden met zon, maar zo af en toe passeert er ook een storing. Nog fijne dag.